Buma, nieuwe burgemeester van Ljouwert. Ja, ik zag er naar uit. Ik ben daar heel blij mee. En slachterij Drachten weer iepen na een geweldsincident. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Het ziet er al een tijdje om te komen, maar nu is het dan ook officieel bekend. Siebrand van Haarsma Buma is verdroegen als burgemeester van Ljouwert. De Joodijstige landelijke fractievoorzitter van het CDA kan net wachten om te beginnen. Siebrand Buma heeft de vertrouwenscommissie en de gemeenteraad ervan overtuigd dat hij zijn kwaliteiten in gaat zetten voor alle Leeuwarders. Buma past goed in het opstelde profiel van de gemeente hier. Zij heeft er een soort bestuurlijke ervaring en een groot netwerk in Den Haag. Ik heb zelf ook altijd gemerkt, je kan hier blijven zitten, maar je moet het halen in Den Haag of in Brussel. Of waar dan ook, maar je moet dus iemand hebben die en Friesland kent. Nou, hij kent Friesland van de oudsher natuurlijk al veel beter dan ik. En dan heb je ook nog dat hij een geweldig netwerk heeft. Nou, meneer Buma, u bent al welkom geheten in Friesland. Ja, door Friesland. Door Ljouwert, hier nog bij mij thuis in Voorburg. Het was ook heel erg leuk om de vertrouwenscommissie nu in deze samenstelling te zien. Zijn vader wie het al. En nu zet Siebrand van Haarsma Buma de familietraditie terug. Burgemeester worden. Zijn heid en paken wie een ek burgervader. En dat maakt het burgemeesterschap nevens Buma tegen bijzonder. Bernard van Haarsma Buma, wie tussen 1962 en 1993 twee keer burgemeester. Eerst van Warkum en daarna van Snits. Ik zien heid wie burgemeester en daarmee liep het ambt van burgervader de van Haarsma Buma's zuiver in de genen te zitten. Zo biologisch kun je dat ook weer niet zeggen. Maar hij heeft natuurlijk wel een heleboel dingen meegekregen van vorige generaties. Na 26 jaar heeft Bernard Langomlet een opvolger in de familie. Op deze beelden is de Lietse Siebrand zelfs te zien bij de installatie van zijn heid in Snits. Dat is inderdaad wel grappig. Niemand weet meer eigenlijk dat in het begin van de 19e eeuw een verre voorvader van ons ook al burgemeester van van Leeuwarden is geweest, waar de Bernardus Buma-straat hier in Leeuwarden nog aan herinnert. De Grutske heid heeft alle vertrouwen in zo'n Siebrand. Toch zulde hem, net sinds zijn jarenlange ondervinding, net met het ambt van zijn zoon bemoeien. En het ligt niet op mijn weg om hem advies te geven. Adviezen kan hij vast wel goed gebruiken, maar je moet als vader altijd oppassen dat je de rol van adviseur gaat nemen in beroepszaken. De slachterij in Drachten deed in april een inspecteur van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit Delfslaan-Waard maar manje verriepen. De binnenwollental betingsten verboen zou maar de eigenaar van de slachterij net onwijzig wezen had er inspecteurs van de NVWA binnen. De politie is nog dwaande met het onderzoek naar het geweld zien de inspecteur. Honderdduizenden jonge eelvisjes binnen in het Frieske Wetterlitten. Dit wordt dienen om de eelstand te verbeteren. Zo'n 2009 worden de maatregels naam voor het aalherstelplan. Een vrachtwagen brengt in totaal zo'n 120.000 eelvisjes bij de Frieske beroepsviskersdel. Nadat de kwaliteit van de eel controleer is, volgt de belangrijkste handeling: het uitzetten van de eel in het water. Die hebben ze bij Frankrijk hebben ze die functies, maar glaziel, en dan hebben ze die oppoort bij een kwekerij. Hebben ze die wat groter maken, zeg maar, dat ze wat sterker binnen om te overleven, meer overlevingskans, zeg maar. De eel had er dan al een hele reis op zitten. Op een gegeven ogenblik had mensen willen ze weten ze afvalwater op boord gooien. Ja, dan moet er handhavend optreden worden en dan ben boetes op zijn plak. Maarten van der Weijden had van een beetje testen of het Frieske wetter skingen nog is voor zijn tocht in juni. Van der Weijden plonste te jaren met deputaire Sietske Poepjes het wetter in bij de Potten in Snits. Het wie de oortraap van het zwemseizoen in Friesland, maar het wie ook de start van een campagne om het wetter in Friesland skinnen te houden. Van der Weijden zwemt zijn Alversterrentocht voor het goede doel eind juni. Weer wij daar on het waar, hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht nog altijd een protte bewolking. Daar kan dus een beetje ruim niet vallen, maar het stelt net volle voor. Geen bij de nacht meer opleidings, 9 graden. Eerst na de eerste wind, zwak of matig. Morgen simmertemperaturen. Temperaturen om bij de 21 graden heen, maar zinnen, maar bewolking. En een eerst na de eerste wind die nog altijd zwak of matig is. En dit weer Kijk op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.